Ik wens je alle mensen lok en zijne in het nieuwe jaar. Misschien mag ik nou even iemand dag, want hij had jouw help nodig. Meneer de directeur, ik kan me net begrijpen dat jou je stampij maakt. Wat verwacht je jou van 2019? Ik heb niks meer te verwachten, ik heb alles al. Zones, ik heb een jarmoeren. De ben goed, al je goed zoon. Nou, ik heb juist nog een verrassing gekregen dat vaker er in verwachting weer. Nou ja, dat zijn al hier mooie dingen. Wie is maar 100 jaar van het lokwenske, maar die bijzondere jeder. Je maakt je een tevreden indruk op mij. Ja, tegen het. Wat een complimentje. Ja, nou zo fleurig en nou zo energiek. Ja, ja. Dat is een voorjaar, ja. Dat is weer. Dus kwam mijn leeftijd, had ik hier in dit huis, ik om me heen als joch. En dan kwam mijn leeftijd, ben ik bevoorrecht. Ja. Dat is een mooi moment. Sometimes I see all the brave new world arise and I Had je de meesten thuis, die het nou krijgt beginnen onder dit nieuwe jaar, had je ze nou een tip of een advies mooi aan matten? Wat zou je de meesten adviseren kunnen? De vrouw is door die computerboel heel oors, hè. En daar heb ik je helemaal geen verstand van. Maar iedereen die... Daar weet ik niks van. Nee. Die tijd ben... Nou, heb ik me net in verdiepen. Nou, en ik heb er ook een hender last van. Ik mis het ook net. Nee. Maar zou dat een tip wezen kunnen? Meestal wat minder op dat schermpje zien en wat meer mal koor? Ja, vind ik wel. Vind ik wel. Nou, want dat is, ze zeggen iedereen, ja, speelt zich wanneer er net mee bij. Ze zitten al hier. Ja.